Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant. Ja, beste kijkers, ik ben op zoek naar Diana. Je ziet het al, ik zit weer in de tuin, maar ik kan hem niet vinden. Kijk eens hier, wie schoon, wie chic. En ze maar fatsoenlijk aanpoten dus. Hey Diana, wie gaat het mee? Goed. Goedemorgen. Goedemorgen. Morgen, Tom. Ik had al de bloempjes hier in bewonderen. Ja, het ziet er schitterend uit. Ja, we gaan richting de herfst. En nu zien ze nog inderdaad wie schoon dat ze nu aan het verkleuren zijn. Dat is altijd mooi. Dus is nog echt het wit en dus is dat ze langzaam het roze gaan verkleuren. Ja. Ik stond ervan te kijken wie voor kleuren dat er eigenlijk zijn. Ja, dus ieder seizoen heeft weer zijn charmes. En met name ook met de pluimhortensia's. Daarom adviseer ik ook vaker voor mensen van, goh, productief, daar heb je echt de langste tijd van het jaar echt veel plezier aan. Ja. Ja, wat kunnen ze mij nog meer adviseren? In het najaar zijn altijd de siergrassen. Vorig jaar heb ik die hier aangelegd. Dit is een Pennisetum, lampenpoetssoort. En dit is de Black Beauty. En de Black Beauty heeft ook echt die zwarte oren. Ja, ze zijn gewoon prachtig wie ze nu hier ik noem het maar in bleu staan. Die waren wel groot, groeit dat in één seizoen zo of wie werkt het? Dit groeit in één seizoen, want deze heb ik dan ook begin van het jaar heb ik die gans terug geknipt. Adviseren we ook altijd, zo rond maart, april knippen ze zo weer terug. Ja, dan moesten ze zien, nu zitten we in september en ja, ze zijn, wat zullen ze zijn? Een 20, een 40 zo gaat. En dit zijn de plumen wat erin komen. Dus dadelijk gewoon die groen waren deze. Ik laat ze gewoon staan en ik vind het ook wel mooi dat het dadelijk hier gewoon groen is. Ja, en dan op het voorjaar knip ik ze weer gans terug. Nu zijn ze eigenlijk op hun mooist in deze tijd van het jaar. Ja. Dus vaak denken mensen van, goh, wat bloeit eigenlijk nu nog later? En ja, dan onder andere deze. Ja Diana, wat is dit hier eigenlijk? Die vruchtjes. Ja, het zit er geen keer zo op. Het zijn eigenlijk de vruchten van de kornes. Dus eigenlijk die schone prachtige witte bloemen worden eigenlijk boomvol met zout. Uiteindelijk waren die bloempjes, dat zijn vruchten, dat zijn deze. Je kent ze eten. Ja. En nu zien ze al, er zijn er een heel deel vanavond, ook voor de vogel, die vinden dat geweldig. En hoe langzamerhand begint die plantje nu ook alweer nieuwe bloemknoppen te maken. Zie je deze hier? Nu al voor de winter? Nu voor de winter nu. Dus daarom moesten deze ook niet nu snoeien, want dan knippen ze die bloemknoppen eruit. Dit is dus een bloemknop. Die gaat dus dadelijk op het voorjaar prachtig wit bloeien met die witte shotbladeren. Ja, en dan werd het deze vrucht. Jongens. Ja. Als je toch goed kijkt wat er allemaal groeit en bloeit. Ja. En dan is het ook heel saai tuinen. Dat is eigenlijk nergens van nu. Nee. Dat is net zo wie over grassen gekald, siergrassen. Begin van dit jaar wordt het eind kaal vlakte, niet? Ja, dat kan ik me nog herinneren. Ja, en als je dan nu kijkt ineens, dit is in de volksmond pampasgras. Ook weer in verschillende wegtes, dit is de hoogste. En nu komen die prachtige plumen erin. Een paar weken geleden stond hier nog niks in. En nu in een korte tijd ineens tussen die prachtige plumen. Oh, die groeien dan ook in één seizoen zo hoog? Die groeien in één seizoen, die zullen doen 2,5 meter zo gaat zijn. Natuurlijk voor bloemschikken altijd geschikt. En ja, die blijven de hele winter erin zitten. En ook weer op het voorjaar snoeien we die weer zo kort terug. Ja. Die veur is ook weer een lampenpoetssoort. Dit wordt net de Black Beauty. En dit is eigenlijk de meest gezatte. Pennisetum hamelen. Blijft ook wel nog lager. En daar heeft nu ook al die mooie lichtere pluimpjes erin zitten. Zie je alsof je de winter er erg uit. Ja, is gewoon een hele mooie. Het is meer een chic. Ja, het is gewoon een heel mooi dankbaar siergrasje. Ja, en weinig ongerood, hè? Of je moet je niet dat Ja, stellen. het is gewoon één keer per jaar terugknippen en voor de rest komt er ieder jaar zo prachtig terug. Ja. Oh, dat moet ik niet horen, want dat zal ik nog kunnen. En hier die jongens, Diana, wat is dat? Het is leliegras, noemen ze ook een grassoort. Leliegras. En ja, er komen nu op het einde van het seizoen komen er die prachtige paarse
bloemen in. Blijf ook in de winter blijft het groen. En ook zelfs dit knip ik ook eerder voor jaar zo weer terug. Ja, en dus het wordt gewoon ook een hele prachtige een siergrasje. Ja, Diana, het gezonnie, is dat wel echt hier, zeg? Dat is jongen. Ja, wat denkt ze? Ja, ik zie dat het echt is, ja. Maar Ja, dit is wel echt graag, ja. En daar zit dus wel echt veel werk aan, of niet? Of je moet dat allemaal zien? Ja, je moest het ook inderdaad regelmatig moet het gemaaid worden, het moet geverticuteerd worden, het moet bemest worden. Ja, de randjes moeten afgesneden worden. Vaak heb ze het onkruid ertussen, daar moest ze weer iets tegen doen. Ja, en dan heb ze pech, als het heel heet is, dan wordt het te geil. Dus dat heeft natuurlijk wel zien. Maar goed, dit is gewoon puur natuurgras. Ja, Diana, dat is allemaal chic en prachtig, maar als ze zonder gezond hebben, die mensen wat de hele hele werken op vandaag, hebben er geen tijd voor. Wat doe je dan? Ja, dan overal is een oplossing voor. Kijk, het ding met de smid. Ja, Diana, wat is de oplossing? Vullens. Oh, Ja. je zult zomaar zeggen dat het echt is, hoor. Ja, het is eigenlijk zo amper te onderscheiden van echt. Dat ziet er natuurlijk prachtig uit. Ja. Maar is dat moeilijk te liggen? Want dat lijkt me niet als dat zo de neerkens liggen wie vloerbedekking. Dat denk ik ook niet. Er gaat toch een heel proces in vooraf, Ton. En we weten weer leveren kwaliteit. En dit wordt dan ook door ons kwalitatief ook goed aangeboden. En ook gezorgd ervoor dat het bij de klant ook professioneel aangelegd gaat worden. Ja, want ik heb veel van die grassen in de heen gehad in mijn leven. Maar dit is toch wel... Nee, dit is ook echt het vulste oog. Dus is ook echt de dikte, de hoogte. Kun je er lang mee doen? Of ze hier lang met kunnen doen? Ja, zeker. Natuurlijk, het wordt aanbevolen wel 3 keer per jaar het goed te onderhouden. En dan verder is hier 15 jaar garantie op. Nou ja, Ja. voor de werkman helemaal geschikt. En voor Tony misschien ook, want dan heeft Tony weinig werk. Ja, geschikt voor die tuin. Ja. Ja, Diana, de één noordeel. Het ruikt niet. Ja, Ton, we hebben hier genoeg bloemen die wat heerlijk geuren. Dan zit ze dicht fijn voor mij. Oh, die kan ik al in de pot zitten. Ja, nog. natuurlijk zit ze dicht fijn in een pot. Kijk. Ja, dus mensen met een balkonnetje, mensen met een klein patiotuintje, ideaal. Kijk, Ton is ook weer gered met zijn mini-tuintje. Alles komt goed. Annie, het komt eraan. Zo, ik heb de scepter bij me. Op naar de siergrasjes. Maar Diana, wat steekt me hier toch allemaal, zeg. Ja, het is eigenlijk te moeilijk, hè. Ja, de keuze is reuze, inderdaad. Ja. Nou, ik krijg ze de graaspleintjes in alle moordingen. Ze staan op één tafel. Ik zou zeggen, Diana, en beste kijkers, doe het de volgende keer bij Moos en Buim. Ja, en die Limburgplant. En bij Limburgplant. Ik zou zeggen, hoi. Hoi. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant.